Nou, dank je dat je tijd hebt gevonden om, om ons te woord te willen staan voor dit gesprek. Yeah. Het is een onderdeel van een podcast over Super Sister. En met jou als muzikale spin in het web, ja, ja. Waarvan ik heel graag een aantal draadjes wil ontrafelen. En voor de hele gedetailleerde en interessante informatie verwijs ik graag naar de biografie die Fred Bachem gaat schrijven over Super Sister. Ja, ja. En die daar met oneindig veel enthousiasme en heel erg veel energie het aan het vervaardigen is. Ja, een beetje achtergrondgeluid, want... Het is hier gezellig. Het is hier gezellig en Fred is al uren bezig om Robert-Jan door te zagen over alle details van en ins en outs van zijn muzikale verleden. Dus ik ga niet te veel in op hele bijzondere details, maar ik wil eigenlijk meer jouw muzikale verleden, maar ook een heel klein beetje kijken of het jou als mens iets meer de mens kan ontvouwen. Laten. De mens de achter de muzikant, de mens achter. Hoe was het ook alweer, die prachtige VPRO titel, de tovenaar van de Nederlandse muziek. Ja, van de Nederpop, ja. Ja. Ja, die had ik niet zelf verzonnen hoor. Nee. Nee. Nou, ik vond het een erg mooie, heel erg mooie documentaire. Documentaire is met heel veel zorg en heel, heel fijn gemaakt. Marcel Goedhart was dat, de regisseur. Die documentaire, die was best wel openhartig en daar heb je dus ook wel reacties op gehad. Ja, nou ja, het was me vanaf het begin al duidelijk van, kijk, zomaar een documentaire maken, dat is er niet bij. Zo'n netmanager van de NPO, die bekijkt dat heel erg, van wat gaat deze documentaire mij voor interessants brengen. Dat je dan 50 jaar muziek maakt. Voornamelijk hoop ik leuke muziek. Dat is niet voldoende. Dat is niet voldoende. Dus daar komt sowieso dan nog een laag bij over je privéleven. En nog een derde laag wat ik dus heb ingevuld met het schrijven van nieuwe muziek in de mindset van Super Sister. En dat uitvoeren met alle muzikale vrienden en alle dingen die daaruit ontstaan. En dat allemaal gezellig in een strandtent in Den Haag in plaats van in een saaie studio. En dat geheel dat werd zeg maar aanvaard als interessant en leuk. En oké, daar dat gaan we doen. We zitten nu buiten de Randstad. Maar waar ben je eigenlijk geboren? Zitten wij buiten de Randstad? Nou ja, een beetje in het groen, niet in het hart. In het hart, zeg ik maar, om niet veel prijs te geven waar wij zitten. Maar waar ben je geboren? Ik ben geboren in Den Haag. Echte Haagenees? Jazeker, ja. Ja. Toen woonden we in het Bezuidenhout, in de Johannes van Puistraat. Naast het postkantoor. Het was in een huis waar... het was een vrij bijzonder huis. De onderste etage was een gymzaal. En daarboven woonden wij. En mijn vader was, zoals dat toen vroeger heette, van de heilgymnastiek en massage. En, wow. Maar gaf ook tennisles en die zaal werd ook verhuurd aan scholen en zo. Dus er was dus ook een massageafdeling bij ons thuis. Ik was als klein jongetje vaak verbaasd mijn vaders ruimte inliep en dan daar een grote houten kast zag met een gat in het midden boven waar een heel rood hoofd bovenuit stak. De mensen die in een soort klein saunaatje klaargestoomd werden voor de massage. Dus En ook dus iets van heilgymnastiek met muziek, of niet? Nee, niet dat ik weet. Dat wordt nu denk ik anders geïnterpreteerd dan vroeger. Heilgymnastiek was meer genezende gymnastiek, denk ik. Beetje meer de fysiotherapie kant op. Ja. En jouw moeder was huisvrouw? Ja. Daar mm-hmm. viel weinig anders nog voor te bedenken. Maar had jij dan ook broers en zusjes? Ja, ik heb twee oudere zussen. De een is
12 jaar ouder, een ander 10 jaar ouder en een broer die 6 jaar ouder is. Dus jij bent dus, het nakomertje. Oh, ja? Ja. En was dat een muzikale familie of was het een kunstzinnige familie? Nou, alles wel open voor culturele dingen, zeg maar. Maar het was niet zo dat het er vanaf spatte thuis. Het was wel zo dat bijvoorbeeld mijn broer al duidelijk dingen in die richting vertoonde. Zijn slaapkamer schilderde hij al helemaal vol met portretten en mensen en poppen en cartoons. Maar mijn zusjes, ik noem ze altijd zusjes terwijl het echt zusters zijn, die hadden niet echt in die richting dingen. Wat ik wel op een gegeven moment hoorde is dat de familie van mijn vader heel vroeger, zeg maar mijn voorouders echt, dat schijnt een rondreizend orkest geweest te zijn. Dus daar liggen daar liggen dingen. Ja, dus ja. Vaak dat het een generatie overslaat en dan naar boven komt. Ja. Ik hoorde veel verhalen over een tante Marie die heel mooi viool speelde, maar het bleek dus echt een heel soort circusachtig orkestje te zijn. Ook met ponies en zo. Dat is geweldig. Ja. Ik heb nooit veel tijd aan kunnen besteden, maar ik heb wel eens geprobeerd om verder te zoeken. Mm-hmm. En toen kwam ik onder andere dat soort dingen tegen, dat er een voorouder, noem ik het maar, inderdaad ponies had en in de gevangenis van Breda terecht was gekomen omdat hij zonder vergunning een ponyshow had opgevoerd. Super. Comedianten dus, En qua muzikaliteit in de familie, daar kwam ik achter dat een oud-oom van mij, Henk Stips, die heeft in het concertgebouw gespeeld, cello. En hij is degene geweest die ervoor heeft gezorgd dat de muzikanten in het concertgebouw, maar ook waarschijnlijk het ook andere gevolgen gehad, dat hij een pensioen en dat hij zijn sociale zekerheid kregen. Dat was grotendeels aan hem te danken. En stond een keer in het concertgebouw toen we met de Nits Juvie hadden opgenomen. En toen dacht ik van ik moet even achterom kijken. En toen stond daar een schilderij van hem. Ja. Zag je inderdaad Henk Stips. Dus het was inderdaad echt waar. Nou, ben jij aan de piano blijven hangen. Hoe is dat zo gekomen? Hoe kwam dat zo? En op welke leeftijd begon je ineens? Ik was denk ik ongeveer 5, 6. Het zal 6 geweest zijn. Het is altijd een beetje vaag, die leeftijd. Maar mijn vader kwam op een gegeven moment zeer onverwacht thuis met een vleugel. Ja. De een neemt een paar bloemen mee, de ander neemt een vleugel mee. Ja, neemt even een vleugel mee. Maar zo gebeurde dat echt. Echt volkomen onverwacht. Ook op het moment dat het helemaal niet kon, budgetair gezien. We konden nauwelijks de groenteboer betalen. Laat staan een vleugel. Maar dat ding moest en zou er toch volgens hem komen. En er was ook wel ruimte voor. Er was een vrij groot huis. De huiskamer was behoorlijk groot. Maar het bleek al heel groot dat hij ook heel goed kon spelen. En ik wist dat niet. En volgens mij wist de rest van de familie dat ook niet of nauwelijks. Het was echt verbazingwekkend. Er kwam meteen Mozart, Bach, Beethoven uit. Als klein jongetje vond ik dat natuurlijk razend interessant, gewoon dat grote bakbeest wat zoveel geluid gaf. En daar ben ik ondergekropen als hij speelde. Dat was echt een trip, zeg maar. Ik zat daar. Later ben ik de kathedraal gaan noemen van grote dikke poten en balken boven je, gewoon die kruislijnen. En dat geluid wat er over je heen werd gestort. Ja, het is ook geen piano, het is echt een vleugel. Echt een vleugel die ook open stond. Dus ja.
Zo is het eigenlijk begonnen. Daar was meteen natuurlijk mijn interesse geboren. Dus je bent ook met klassieke muziek opgevoed? Ja, zeker. Ja, ja, ja. Mozart, Bach? Ja. Ja. Dat was heel vanzelfsprekend. Maar ook al vrij vroeg met popmuziek. Omdat de volgende actie van hem was dat hij met een bandrecorder thuis kwam. Geweldig. Ja, ja. En wij hadden de draadomroep. Dat was destijds van de PTT, uit de muur kwamen iets van 4 of 6 zenders. En 2 daarvan waren buitenlands. En 1 daarvan was dan vaak de BBC. En die hadden toen al de Top of the Pops. En toen zonden ze al Cliff Richard, Elvis Presley, Little Richard, noem maar op, werd uitgezonden. En Wouter, mijn broer, die nam dat op die bandrecorder op. Gewoon een mono verslag. Oeher met zo'n groen oog. Ja, bekend. Maar dus de hele week door konden wij... En dat mocht? Ja. Dat is heel bijzonder. Naast het klassiek mocht toch ook de pop? Ja. Mijn moeder was heel open wat dat betreft. En, mijn vader was heel weinig thuis. Dus die kon geen bezwaar maken. Als je iets voor je leven wil maken, dan moet je wat doen. Nou ja, de eerste keus lag toendertijd bij muziek. Mm-hmm. Dus... Vandaar dat er gewoon op een gegeven moment 3000 bandjes waren. Het is verder natuurlijk gewoon een ambtenarenstad. Ja. Met als enige vluchtplek het strand. Dus, En de Indo-rock, want dat is ook een verklaring. Ja. Dus ook dus inderdaad meer een soort aanleiding geweest, denk ik. Dat was natuurlijk ook voornamelijk in Den Haag aanwezig. Mm-hmm. In Amsterdam had je dat minder. Dus het heeft duidelijk een push gegeven om muziek te gaan maken. En toen daarnaast nog wel de invloeden uit Engeland kwamen, was het gauw gebeurd. Liedstad. Ja, en nu is... We hadden het al van dat... Die hele muziek scene, het was meer dan alleen maar muziek. Want het kwam ook voort uit de hele gangs en weet je, de Le Modern, de Kikkers en de Bullen en de Plus. Ja. Een soort afzetten, dat waren natuurlijk jeugdbewegingen hè, die je toen had. Ja. Die heb je nu minder, denk ik. Je hebt wat motorgangs, maar vroeger was het... Mm-hmm. Tenminste, wat ik me uit mijn tijd kan herinneren, was het echt ook het afzetten tegen, tegen het burgerlijke, tegen thuis. Ja. Maar je had heel duidelijk ook verschillen. Je had de buikschuivers, die gingen eigenlijk meer de soul kant op. En dan had je rock'n'roll. Rock'n'roll, de buikschuivers. Ja. En dan had je de underground, dat was toen nog niet zo, hè? Nou, de pop. Ja, pop. Pop, maar met alvast de voelsprieten richting underground. Van de langharige, de artistiekelingen. De alternatieve, de onaangepaste. Met de capes en de poeg en de tomos. Wat had jij? Ik had een tomos, ik had geen geld voor een poeg. Is dat niet ook zo'n soort buikschuiver? Nee, het is wel zo'n hoge. Zo'n hoog stuur. En een pukkel achterop. En cape, een zwarte cape. Cape, weet ik niet of een leger jasje. Ik heb gedragen heb. Ik had meer die witte spijkerjetjes. Mm-hmm. Ik geloof niet dat ik ooit een cape heb gehad, maar ik hoorde wel bij de mensen met de capes. Maar er waren ook heel, wat ik me dan ook herinner is dat er toch wel een verschil was in verschillende stromingen. Hè? Dus zeg maar, Super Sister was voor mij altijd het intellectuele bandje. Of die kwamen op schoolfeesten die maakten wat moeilijkere muziek. En dan had je de Q, dat was ruige hap. Ja.
waarvan ik nu weet dat het helemaal niet zo'n ruige hap was. Nee, je had 1850, dat was dan de psychedelische kant. En je had de Iering. Zo was dat allemaal eigenlijk een beetje verdeeld. Ja, maar je kan het net zo goed stijl. Als hagenees heb je daar moeite mee. Ja, stijl van de band noemen. Ik bedoel, want ondanks al die verschillen, als we elkaar zagen in de marathon. Mm-hmm. De marathon. Ja. Wat was de marathon? Dat was het ontmoetingscentrum voor alle bands die een beetje goed bezig waren, zeg maar. En dat was vaak op dinsdagavond had je de managersavond, heette dat dan. Ja. Maar er kwamen ook alle groepen kwamen dan mee. Meestal op dinsdag speelde je niet. Dus je leerde je elkaar kennen. En, was geen rivaliteit? Die was er wel, maar het was geen. Het was een gezonde rivaliteit, zeg maar. En juist omdat. Wij waren zo anders bezig dan de Iering. Dus daar was geen rivaliteit. Ik bedoel, wat had Iering nou aan rivaliteit van ons te vrezen? Niet te veel, nee. We stonden wel op de gedeelde eerste plaats van de polls, van Muziek Express op een gegeven moment. Met de hit, de doorbraak? Die had toen populariteitspolls. Ja. Van beste band, beste aankomende band, beste gitarist, beste dit. Ja. Toen deelden we op een gegeven moment plekken met de Iering. Wauw. Dus, ja, dat vonden we zelf ook verbazingwekkend. Maar... Ja, al die middelbare scholieren, die gingen toch eigenlijk allemaal richting Super Sister. Ja, maar dit, op een gegeven moment was bekend dat ik piano speelde. En toen kwam Marco Vrolijk. Dat was de drummer van de schoolband. En die vroeg mij toen van, wil jij dan niet bij ons bij het bandje komen? En dat leek me heel spannend, dus sowieso proberen. En dat is vrij vanzelf is dat gegroeid. En we begonnen als de Blubs. Oh ja, de Blubs. Dat komt ook uitgebreid aan de orde dat hele verhaal. In de biografie, ja. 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 En in de Blubs waren Marco... En waren er ook nog andere leden van later Super Sister? Dat nog niet. Er was eerst zat een gitarist, klarinetist bij. Het was ook weer een neefje van Marco, Gerhard. En iemand die het leuk vond om mee te doen, maar eigenlijk geen instrument speelde. Maar die hebben de tekist bas... in zijn handen gestopt, als een soort bassist op een baslijn, maar vrijwel toonloos, gewoon dat er wat laag was. Mm-hmm. En dat was eigenlijk wel zo'n beetje. En gitarist Theo Nijenhuis kwam er op een gegeven moment ook weer bij. En wat voor repertoire? Ook weer covers? Ja, voornamelijk covers. Maar we begonnen ook al eigen nummertjes te maken. Jij of ook nog andere mensen in de band? Nee, dat kwam wel voornamelijk van mij vandaan. Ja, ja. Maar ook dingen als Dave Brubeck en zo vond ik wel interessant. Dus we waren al bezig een beetje aan het zoeken. En Super Sister was toch wel, moeilijker. Was ook veel humor zat erin. Ja, dat sowieso. Hoe kwam dat nou? Want we moeten even een trekker voorbij laten. We zitten dus hier op het platteland. Hartstikke plat hier. Ja joh. Die humor, die is... Dat was een kenmerk van Super Sister. Dat zou ik leuk vinden als je daar iets over vertelt. Maar het is nog steeds aanwezig in jouw muziek. Ja. Ja, ik vind dat wel belangrijk om... Ik vind wel dat muziek een beetje moet zijn zoals het leven in elkaar steekt. En dat je hele serieuze momenten hebt, maar ook keer op keer moet lachen. Jullie hadden ook heel veel Nederlandse teksten. Wat toch niet gebruikelijk was in die tijd. Nee. Was het een bewuste keuze? Wilde je dat de mensen beter de teksten gingen begrijpen? Of het kwam er zo gewoon uit? Ja. Het ontstond. Ja, dat had denk ik met de humor te maken. Mm-hmm. Dat heeft natuurlijk een directe verbinding. Als je een mop vertelt, ga je niet een mop in het Engels vertellen. Kan, maar het is een ander soort humor, ja. Ja, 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 maar... ja, ja.
als we onze meligheid kwijt wilden, dan konden we dat makkelijker in het Nederlands. Ja. Maar werd er, je zegt van als we stoned waren, maar werd er zo verschrikkelijk veel gebloot dan bij jullie in het Space Opera? Toen nog meer zoveel. Nee, dat dacht ik ook. Hè? Nee. Volgens mij waren er bandjes die daar meer pap van lusten. Ja. Maar we hadden wel... Op een gegeven moment hadden we op de Laan 28 in... Dat was eigenlijk onze oefenruimte. Een pand waar ook COC in zat en wij zaten daarboven. Die zei zo'n soort steile trap naar boven en dan een soort rokerig lokaal. Ja. En, dat was eigenlijk onze oefenruimte, maar dus onze spullen stonden daar. En daar hielden we zo'n beetje elk weekend een soort open avond. Dan mocht iedereen meespelen op onze spullen. Zo. Werd er geïmproviseerd. En, maar waarom vertel ik dat nou? We hadden het over humor, over rotaal, we hadden het over stoned zijn. Ja. Of dat de muziek heel erg stoned zijn, zeg maar, dat waren dus avonden. Ja. Dat was gewoon volkomen losse toestand daar. En het was geen officieel optreden, dus je hoefde niet... zenuwachtig te zijn? Dat zeker niet. En gewoon alles kon daar. Dus daar werd meer gerookt en gebloot. En jullie waren dus ook... Ik herinner me dat ook. Je kon af en toe zo'n beetje de rook eruit snijden. En dan kon je daar eigenlijk een nieuwe joint van maken. Ja. Maar jullie waren ook een van de eerste bandjes die met lichtshows werkte, toch? Ja. Ja, dat... We kwamen in aanraking met onder andere de zoon van een bioscoopdirecteur, Michel Damen. En die had een hok achter de bioscoop in de Wagenstraat, was dat. Met allemaal lampen en dingen die we konden gebruiken. Dus dat werd er bijzonder. En op een gegeven moment kwam ook Nico Orenbeek om de hoek met de Cosmos Lightshow. En sowieso, ja... Dat was een ander onderdeel, wat meer door anderen werd ontwikkeld en zo. Maar op een gegeven moment kwamen de vloeistofdia's en het werd gewoon een vast onderdeel van de show. Zeg maar. Ja, het werd meer een show. Het ging verder als alleen een wij noemden het toen sacrale manifestaties. Sacrale manifestaties, dat is vast wel iets wat uit de koker van Rob Douw komt, die naam, of niet? Dat zou goed kunnen, ja. En wat moeten de luisteraars zich daaronder voorstellen, een sacrale manifestatie? Ik zie dan een kerk vormen met misschien wat wierook of zo, maar dat was het vast niet. Een club waar we speelden en met rookbommen en optochten door de zaal heen en ja. Gewoon een hoop rare dingen omgaan. Kan je, als je dat nou... Ja, er wordt gekauwd, dat mag. Ja. Ja hoor, we kletsen gewoon de boel een beetje vol. We houden de spanning erin. En we houden de spanning erin, dus een cliffhanger. Super Sister. Volgende week vertel ik meer over hoe Super Sister... Ja, precies, wordt vervolgd. Ja. Op de een of andere onverklaarbare manier speelden wij... Op de eerste Flight to Lowland Paradise. Ach jee, echt waar? Koud, in de winter. Schrikkelijk. Dat weet ik niet meer. Nou, ik wel. Oké. Tenminste, de eerste of de tweede, ik weet niet wat het was, maar je had de ene met dat Jimi Hendrix zou spelen, maar niet. Die nooit speelde is gekomen. Gebroken been of zo. Ja. En Pink Floyd op een andere. Die speelde ook wel overal. Ja. Maar in ieder geval, wij speelden tussendoor, op de grond. Ik weet niet hoe we daar terecht kwamen, maar we hadden een hele grote gloeilamp bij ons. Zo'n gloeilamp. En die, als er dus geen officiële band speelde, ging ons gloeilamp aan, gingen wij spelen. En nou ja, dat vonden we allemaal heel fantastisch. En, toen dachten we, nou, zoiets moet ook in Den Haag kunnen. En toen gingen we dat organiseren. Rob had daar gewoon een groot aandeel in. Toen zat Rob Douw er nog bij. Ja. En toen probeerden ze dat met de gemeente en zo in orde te brengen. Met een groot feest in de
houtrusthallen zou het worden. En er werd daar een naam voor bedacht. Dat zou gaan heten de Sweet OK Super Sister. Rob Douw, denk ik. Oh. En dus er werd hard aan gewerkt, maar op een gegeven moment, zoals vaak in Den Haag, ging het niet door. Nee, precies. Ja. Ja. En toen zei ik van, die naam, die wil ik graag voor de band hebben. Eerst heten we de Sweet OK Super Sister en dus daarna Super Sister. Ja. We hebben het heel eventjes over Frank Zappa gehad, want dat is iets wat ik... Je hebt Super Sister, dan heb je ongelooflijk veel andere prachtige projecten gedaan. Je bent altijd met muziek bezig geweest, je bent eigenlijk altijd gegroeid daar ook in. En de laatste concert wat ik van de NIT zag, heb ik ook een stukje over geschreven. Zei ik van, ik herken je humor, ik herken Super Sister en ik herken ook... De loopjes van Frank Zappa, dat zit er voor mij dan nog dat steeds in. Dat blijft er altijd wel een beetje in zitten, ja. Die verschillende maten en zo. Ja, het is een soort basisgevoel. Wat ik gelukkig ook kan delen met de andere nits. Zij hebben dat minder, maar ze zijn er wel ontvankelijk voor. En vind het niet erg als ik daar weer zit. Ja, even loopt En, bij hun komt het ook weer in een ander kader te staan. Dus het is nooit hetzelfde als je samenwerkt met andere mensen. Nee, want jullie zijn eigenlijk ook al heel erg lang bij elkaar, hè? Zo, ja. Onvoorstelbaar. Zij zijn samen al 45 jaar bezig nu. En daar ben jij bijgekomen? 30 jaar als producer bijgekomen. Ja, want wat doe je eigenlijk allemaal? Je bent componist, zanger, toetsenist... jullie hebben heel veel ook voor scholen gewerkt, toch? Of schoolconcerten hebben jullie gedaan. Ja, maar dat was meer het onderdeel van Super Sister. Ja. In die tijd speelde je sowieso veel voor scholen. Ja, dat was mijn eerste concert van Super Sister. Ja. Maar ook later, je hebt heel veel projecten gedaan. Ook gezamtkunstwerken, om het zo maar te zeggen, met dans. Ja. Dat vond ik ook heel interessant dat je zowel met danstheater als met Scapino hebt gewerkt. Ja, ja. Hoe ben je daarin terecht gekomen? Gevraagd? Het ging allemaal vanzelf. Wat heb jij een easy life dan? Dat het allemaal zo op je pad komt. Ja, maar dat is ook echt zo. Ja? Ik denk dat het ook wel te maken heeft met... De stijl van de muziek? Of dat dat ik wel open sta voor dingen. Ja, want het... En met mensen werkt die ook openstaan voor dingen. Als je halstarrig je alleen maar je eigen ding wil doen en dat helemaal centraal stelt, dan zal niet zo gauw iemand aan je vragen van wil je dit of dat voor mij doen of met mij doen. Ik heb nooit lopen leuren, zeg maar, of zo. Ze hebben je altijd gevonden. Op de een of andere manier wel, ja. Terwijl, als je andere popmuzikanten neemt, geen naam noemen, die vinden het fantastisch om in de spotlight te staan. Die willen op de televisie. Die gaan op de voorgrond staan. Jij bent eigenlijk, in mijn ogen dan, mijn optiek, altijd iemand die... Ja, soms een beetje sowieso bescheiden, maar ook op de achtergrond. Je doet werkelijk, vind ik, fenomenale dingen. Ze weten je het gelukkig te vinden, maar je bent absoluut niet iemand die in de picture wil staan. Is dat een bewuste keuze of is dat iets? Ik sta genoeg met beide benen op de grond dat ik weet dat je in de picture moet staan. Wil je door kunnen gaan. Maar als jij in de picture staat, want ik vind op het podium ben jij als een vis in de water voor mij, dan ben je echt, hè? Je gaat ook heel makkelijk met het publiek om. Ja. Als ik naar een concert ga van jou, dan heb ik het gevoel dat ik in een warm bad stap. Dat je heel open en heel eerlijk en heel integer kom je over en zo. Maar nooit één vorm van arrogantie.
je weet wat je wil en dat zijn de dingen die je ook vasthoudt. Daar zijn, je bepaalt wel je grenzen, dat geef je denk ik ook aan. Ja, ja. Of je bent bezig, maar er is totaal wat je heel veel in popmuziek vindt. Geen arrogantie, geen onechtheid. Zo kom je tenminste over. Nou, dankjewel. Ja, dat is ook zo. Want ik bedoel, is dat een... Is dat iets wat je bewust hebt gekozen of is dat gewoon... Nou ja, ik vind het... er is al zoveel poppenkast op de wereld. Wat je op televisie ziet, is al 5 keer dood gerepeteerd en uit elkaar geknipt. En een heleboel mensen kennen eigenlijk niet meer de hele pure vorm van muziek maken en lol hebben. Terwijl het is juist een groot goed. Ik denk de hele generaties van nu, die hebben daar eigenlijk geen weet van hoe leuk het kan zijn om muziek te maken. En dat het niet allemaal stoer hoeft te zijn of die kant. Dus ja, dat is iets wat ik als vanzelf uitdraag, omdat ik uit de generatie kom die dat wel had. En ik merk ook, het komt voornamelijk door het solo spelen. Ik ben op een gegeven moment, in het begin zat ik daar ook in een soort harnasje van uit te vinden van hoe moet dat nou, weet je, als je alleen zit. Was je zenuwachtiger of niet? In het begin ja. Dus moest ik ook echt uitvinden van wat kan je daar nou wel en wat kan je daar nou niet doen. En ik doe het nu al 12 jaar of zo. En daar heb ik echt in geleerd van nou, eigenlijk werkt het beste als je heel eerlijk bent. Maar dat moet je wel kunnen. Ja. En je moet natuurlijk een soort bagage hebben. Van, ik heb natuurlijk zeer blij met de tombola aan nummers die ik inmiddels heb. Ja. En dat ik daar gewoon een greep uit kan maken. En ik kan 20 keer ergens optreden en 20 keer een andere avond verzorgen. Bij wijze van spreken. Heeft dat feit dat van je vader, maar ook van de 2 andere muzikanten die overleden zijn, invloed gehad op je werk? Ja, het weggaan zeg maar, van Sascha en Ron. Dus, het heeft niet zozeer muzikaal. Er is nooit echt een nummer overgeschreven, maar het zijn wel 2 nummers die er die wel die invulling geven. Dat is 1 nummer, dat staat op een soloplaat, Greyhound. En dat heet, hoe heet dat? Het zoeken we op, zo'n belaat. Nee. Like a Sinking Stone heet het. Het is een beetje persiflage op Like a Rolling Stone, tenminste daar komt ook vooral de tekst van doorheen. En dat nummer is aangevraagd, tenminste de Linda, de vriendin van Sascha, die vroeg of ik dat wilde spelen. Hoe komt het? Toch nog steeds, hè? Ja. Ja, dat is gewoon een harde klap. Tuurlijk. Ik heb net zeg maar, het hele plezier en succes gehad met z'n allen van de reunie. Ja. En zij zijn daar niet bij? Nee, daar was hij wel bij. Dat was het mooie. Dat hebben we in de pocket met z'n allen. Ze waren in Los Angeles geweest. En tot onze grote verbazing daar waanzinnig succes gehad voor een speciaal voor ons bij elkaar gekomen zaal met Mexicanen, Canadezen, ongelooflijk, hè? De andere kant van de wereld. Ja. Na 27,5 jaar. Kankzinnig. Ja. Dus daar hadden we geen weet van. Dus dat hebben we met z'n allen hebben we dat mee mogen maken. Maar ja, toen 2 maanden later kreeg ik opeens het bericht van ga even zitten, Sascha is er niet meer. Zomaar, plotseling. Ja, op
op vakantie, hij was de tweede dag dat hij op vakantie was, is hij, ondanks dat hij zich niet lekker voelde, is hij de zee ingedoken met zijn kinderen. Een plop, hield zijn hart ermee op. Dus ja, dat was heel hard, maar zij heeft toen bij zijn begrafenis gevraagd of ik dat nummer wilde spelen. En dus dat nummer heeft een betekenis gekregen die ik in eerste instantie niet wist dat dat zou gebeuren. Maar het past wel heel mooi. En één nummer, No Tree Will Grow. Daarvan de eerste twee zinnen. Die doen me altijd heel erg aan Ron en Sasha denken. Maar de rest van het nummer mag daar echt niks mee te maken hebben. Want het gaat er juist over iemand die heel erg vereenzaamd en alleen raakt doordat hij mensen niet meer wil zien. Dus het slaat nergens op. Maar de eerste twee zinnen is van Life is no good friend, good friendship never ends. En dan altijd pop. En dan zie ik ze voor me. Maar het zijn alleen die twee zinnen. Nou, het is natuurlijk ook een hele intense periode geweest. Ja, en mensen, ja. We hebben zoveel dingen gezamenlijk uitgevonden. Precies. En als ze één keer in je hart zitten, dan gaat het niet meer weg. Nee. Je kunt dat ook wel een beetje wegduwen. Maar als er over gesproken wordt, dan, als je dat snaartje aanraakt, dan komt dat weer boven. Ja, dus is dat dan ja. ook bewust iets wat je, zeg maar, niet vaak speelt? Juist om... Dat zo emotioneel is? Ja, dat ga ik niet zomaar spelen. Nee, hè? Nee. Was je zenuwachtig voor het laatste project, Super Sister 2019? Heb je dan zoiets van, ik heb het wel af, maar ga je toch... Ja... Hoe ga je... Het was heel spannend. Maar leuk spannend. Ja. Ja, dit is met 13 man... het podium opgaan terwijl je anderhalve dag hebt kunnen repeteren aan een repertoire van 2 uur. Dat is een uitdaging. Ja. En dat het dan ook nog technisch allemaal klopt. Hè? Ja, dat het geluid goed is en zo. Ja. Dat verbaast me zo. Dat, vaak is het geluid gewoon helemaal niks. En dat is zo jammer. Maar het was gewoon af. Het was goed. Ja, te gek. En ook de combinatie dus weer met compliment de viool, aan Paul Telman, de geluidsman. Heel erg mooi. De lichtman, zijn broer, Tom Telman, die heeft ook een prachtig plaatje van gemaakt. Is dat zo'n vaste groep waar je altijd mee reist? Nou ja, dat zijn de NITS... NITS-mensen. Technici, ja. En, die horen daar gewoon als een soort familie. Vanaf het begin zijn ze er al bij. Dus, maar wat jij zei, dat er 27.000 man waren, of tenminste over de hele wereld en daar enzovoort, jou bij dat concert waren. Ik stond vooraan in het paard en ik zag dus heel veel mensen om me heen die allemaal nummers mee zongen. Ja. Dat is zo waanzinnig. Ja. Hoe voelt dat? Rijk. Ja, hè? Ja. Als je daar, God behoede het, maar eenmaal gaan we allemaal. Ja. Wilde jij, toen je heel klein was, eigenlijk altijd wel een beetje modern of beroemd worden? Had je dat ergens in je... Ja. Dat wilde je graag. Ja. Kijk, dat vind ik nou een ontzettend leuk en eerlijk antwoord. Zo van, en hoe wil je iets nalaten voor je kinderen dacht, of medemensen? Het enige wat ik toen kon bedenken was dat ik concertpianist zou worden. Mm-hmm. Dat was het enige wat toen bestond. Werk van anderen zou dat zijn? Ja. Ik had pianoles en ik had talent, dus ja, dan zou ik dat misschien wel kunnen worden. Maar het is heel erg. Maar net wat je zegt, het is gewoon heel eerlijk, gewoon zoals het was. Als ik met mijn vriendjes ging spelen, dan ging ik achter de piano zitten. En dan hadden we een vrij modern meubilair. Toen de tijd een beetje van dat... gispen-achtige. Wat nu vintage is. Ja. En, er was één stoel bij met ronde ijzeren frame. Ja. En die kon je heel mooi over het kleed schuiven. En dat moest dan een camera zijn. Zoiets wat Fred Bach nu doet. Hij filmt ons nu.
Dus één cameraman en de andere de camera duwen. En jij zat en, dan en ze, voor ze, de camera. Te spelen. Ja. En, maar ja, is het gelukt, dat was zo spontaan. Dat kan ik ook schaamteloos vertellen. Dat mag toch? Maar ja. Dus die droom is wel uitgekomen? Ja. Nou, in ieder geval ben ik heel blij dat ik mijn leven met muziek heb kunnen vullen. Ja. Nog steeds veel, gelukkig. Ja. Dus, zo wil je ook herinnerd worden? Of heb je het gevoel van... Hoe dan? Nou, ik laat graag mijn muziek na, zeg maar. Ik heb iets bijgedragen aan... Ja, dat gevoel heb ik wel. En dat komt onder andere door dat ik altijd heb volgehouden. Dat als ik ergens bij een band speelde waar ik mezelf vervangbaar vond. Mm-hmm. Dat is voor mij het moment om, weg te gaan. Om na te gaan denken van... Moet ik dit nog veel langer blijven doen? Bijvoorbeeld bij de Golden Earring, waar je ook hebt gespeeld? Ja, dat lag iets anders. Maar dit was meer zoals bij Sweet the Buster. Mm-hmm. En, het werd op een gegeven moment steeds meer een normale rhythm and blues groep. En mijn bijdrage was wel dat het net iets anders werd daardoor. Maar op een gegeven moment dacht ik, maar... Ik had wel weer zin om meer echt mijn eigen muziek te gaan maken. Zo. En bij de Earring lag het anders, want... De groep die wilde wel doorgaan met waar we aan bezig waren. We hadden mooie dingen gemaakt met To The Hilt en Switch. Alleen merkte we dat er een duidelijk verschil was tussen de band Earring en het bedrijf Earring. Zeg maar de Amerikaanse managers en die waren toch niet zo blij met mijn aandeel. Zeg maar. Het was duidelijk minder commercieel. En daar heb ik al heel gauw in de gaten van, ik vond het hartstikke leuk wat we gedaan hebben. Ik heb zo ontzettend veel meegemaakt wat ik anders nooit meegemaakt zou hebben. Dus ik blijf dat beschouwen als hele vruchtbare winstjaren. Waar je nu nog eigenlijk de vruchten van plukt. Omdat mensen weer bij jou in groep spelen. Ja, sowieso. Als vriendschap ook. Er zijn altijd mensen waar je op terug kan vallen. En het heeft me ook... Ja, als je eenmaal in de Earring hebt gespeeld... heb je toch een soort ander aanzien bij een aantal mensen. Ja, zo gaat dat. En, en managers, je zegt het was een bedrijf. Hoe was er geen BV Super Sister? Wat hebben jullie dan voor managers gehad? Konden jullie daar goed mee overweg? Nooit bedonderd? De manager van Super Sister was een van onze vrienden, Dick Swicker. Hij was student economie. En dat vonden we wel een aardige basis voor een manager. Hij is een van de... De meest zachtzinnige, aardige, vriendelijke managers van Nederland. Hij was ook duidelijk niet keihard op momenten dat het soms wel eens makkelijk kan zijn om de band verder te brengen door even een flinke streep te trekken of zo. Maar, heeft hij nooit gedaan? Nee, het was altijd wel in goedmoedelijke sfeer. En daarom is het ook allemaal goedmoedelijk gebleven. Dus dat is ook heel, heel veel waard. En daarna heeft Aad Link heeft het overgenomen. Die, van Super Sister. Die was eigenlijk Rody, geluidsman bij Super Sister. En die is met mij meegegaan naar de Earring als soort personal Rody. En toen ging ik naar Sweet the Buster. En toen heb ik hem gevraagd of hij manager wilde worden van Sweet the Buster. En daarna hebben we samen een boekingsbureau opgericht. Waar... De dingen die ik produceerde, Gruppo Sportivo, Sweet the Buster. Heb jij Sportivo ook nog geproduceerd? Ja. Wist ik niet eens. Nee. De eerste drie. Echt waar? En later nog een aantal. Dus Sportivo, Sweet the Buster en de Nits. Ja, en dat is werden geboekt in Rock in Waterland. Altijd trots geweest op die titel. Rock in Waterland. Ja. Goh, en maar Aad is dus nog steeds jullie... Die is nu manager van de Nits. We doen altijd dingen samen. Hij heeft eigenlijk de vonk of de connectie gelegd met Uur van de Wolf. We hoorden dat daar mensen bij zaten die eigenlijk Super Sister fan waren. Dus daar is hij mee gaan praten. En
Zo is dat tot stand gekomen. Ja. Het is een belangrijk iemand voor mij. We werken nu al 50 jaar samen. Ongelooflijk. Ja. Maar jullie hebben ook nog heel even een periode gehad dat je met Hugo Gerdijn hebt gewerkt. Die heeft een beetje... Nee, niet zozeer. Hugo, Hugo had het label. Blossom label. Mm-hmm. En die vroeg ons, die kwam op een gegeven moment samen met Hans van Oosterhout in de oefenruimte. Van, hebben jullie zin om een single voor ons op te nemen? En dat hadden we. Dat was natuurlijk een heel leuk verzoek. Ja. En, dat was eigenlijk een beetje de doorbraak, toch? Ja, zeker. Ja. Ook omdat het opgepikt werd door Veronica, Willem van Kooten. Met weliswaar een wurgcontract, maar... Ook toen al? Ja. Maar, wat hield dat dan toch in? Toch heel belangrijk. Wat hield dat dan in, zo'n wurgcontract? Dat je daar nauwelijks geld voor krijgt. Heel weinig. Maar als het nu wordt gespeeld, krijg je dan wel de royalties? Dus je krijgt auteursrechten van de Buma Stemra. Ja, dat nog want wel. Dat is onaantastbaar. Ja. Maar daarnaast is er een gedeelte voor een uitgeverij, en dat is voor Willem van Kooten. En de royalties die gaan voor het overgrote gedeelte naar die kant uit. Het overgrote gedeelte. Nou ja, dat is vaak bij schrijvers ook zo. Dat de schrijver houdt er weinig aan over. Maar het ligt er een beetje aan. Ik bedoel, alle beginnende mensen trappen vaak in die val. En ik moet ook zeggen, van zonder dat contract... Hij heeft ervoor gezorgd dat we bij Veronica opgepikt werden. Zonder hem was dat niet gebeurd. Ja, dat is ook wel zo. Daardoor is Super Sister wel ook echt een naam. En hij heeft wel ook ingezien dat het een bijzondere band was. Ja. Hij is wel gepusht, maar goed. Zijn verdiensten. Maar ja, daarnaast heeft hij ook gezorgd dat zijn verdiensten ook... Je bent nu bezig met een aantal nieuwe projecten. Wil je daar iets over kwijt? Behalve Super Sister... 2019, ben je nog met andere dingen bezig? Je bent met Nits bezig. Schrijf je daar ook voor? Nieuwe? Daar zijn we een nieuwe cd mee aan het maken. Met z'n drieën. Mm-hmm. Want we gaan in november gaan we weer toeren. En eigenlijk al tijdens het Super Sister project 2019... waren we ook al bezig met de Nits. Nieuwe nummers aan het opnemen. En dat gaat heel leuk. We hebben binnen zeer korte tijd gewoon alleen maar een aantal dagen zitten improviseren. Mm-hmm. En daar hebben we nu al iets van een stuk of 15 tracks uit gedestilleerd. Tot onze eigen verbazing. Waar laat je je door inspireren als je schrijft? Ja, we schrijven dus niet, we spelen. Bij de Nits speel je gewoon? Ja, we gaan gewoon kantoortijden spelen. En wordt opgenomen door Paul Telman. Mm-hmm. En dat moet je dan ook afluisteren. Dus die ervaring heeft ons geleerd dat je niet tijdloos door moet gaan zitten improviseren. Maar dat je wel gewoon moet proberen om ter plekke al een soort structuur aan te brengen, al spelend. En daar worden we steeds beter in. Maar dat is het muzikale gedeelte. Ja, ja. Je schrijft ook teksten. Ja, maar bij de Nits is dat voornamelijk Henk. Bij de Nits is dat... Oké. Als ik even naar de teksten ga die jij hebt geschreven. Ja. Zijn er speciale... Waar laat jij je door inspireren? Dus je hebt al gezegd bijvoorbeeld, ik wilde iets over mijn vader schrijven of zo. Maar wat zijn inspiratiebronnen voor jou? Het is toch... Het werkt meestal zo dat een nummer een bepaalde sfeer oproept. Die je in ieder geval niet kapot wil maken met de tekst. Dat kan dus gebeuren. En dan kom ik vaak in teksten terecht waarvan ik het wel leuk vind dat ik zelf nauwelijks weet waar het over gaat. Laat staan de luisteraar. En dat je dat zo zelf ook wel een beetje kan invullen. Dat niet allemaal zo letterlijk van hier gaat het over en dit is mijn statement. En, dat kan gebeuren.
Yellow Socks? Dat is Henk. Oh ja, sorry. Ja. Nee, echt die angstnummers. Dus duidelijk allemaal echt heel erg van Henk. Daar is ook soms bij Nits één nummer dat ik de tekst maak. Mm-hmm. Nee, als een soort Ringo Starr, zeg maar. Maar dus bij Angst is dat allemaal, zijn allemaal verhalen van Henk's moeder mm-hmm. geweest die hertaald heeft naar songteksten. Mm-hmm. Dus, maar jij hebt geen specifieke inspiratiebronnen, nooit gehad? Verhoudingen, meisjes? Ja, dat ja, daar ontkom je bijna niet aan. Maar ik probeer dan meestal toch wel een soort van frisse twist aan te blijven geven. Of zo. Niet te veel de diepte in. Ja, niet gaan zitten zeuren. Zeg maar. Niet zeuren. Ja. Van overal ben ik zielig. Jij bent nooit zielig. Teksten als van ik kan de woorden niet vinden, dus zing ik maar wat en zo. Ja, dat is niks voor jou. Nee. En je bent getrouwd en je hebt kinderen? Ja, twee kinderen, een dochter en een zoon. We hebben 19 en 17. Zijn die ook in de muziek? Nee. Helemaal niet? Nee, niks van weten. Die willen er niks van weten? Nee. Oké. Okay. Ja, ja. Vind je dat jammer? Heel gezond. Vind je dat jammer? Ergens wel, maar ik respecteer het. Gewoon, het is menig kind eigen om niet te doen wat vader doet. Misschien moet het wel weer een generatie overslaan. Wie weet. Ja. Want het zit er natuurlijk ergens wel in. Ja. Ah. Nee. Er is niks zieligs aan. Nee, maar en jouw vrouw, doet die ook nog iets leuks of niet? Nee, niet in deze richting. Nee. Ze is heel kunstzinnig aangelegd, maar wil niks weten van enige vorm van bekendheid. Of, in de picture of wat dan nee, ook. Niks. Nee, klaar. Dus, ook geen dus mensen niet, van vroeger niet, en zo. Niet niks. Haar wereld. Nee. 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 Misschien ook wel heel erg gezond. Ja, om ja, het in balans ja, te houden. Ja, maar soms ook lastig. Dat is inderdaad de balans. Lastig omdat ze bepaalde dingen niet begrijpt? Of om niet met je deelt? Nou ja, dat is zoals ik net zei. Ik sta wel met een soort van beide benen op de grond. Dat ik weet dat het soms belangrijk is om dingen te doen dat je wel in de picture blijft. En dat daar heeft zij geen boodschap aan. Niet leuk met het hoofd in de privé. Nee. Nee, maar dat vind ik ook wel gezond. Ja. Maar gaat het wel om met jouw vrienden van vroeger? Of ook toch liever dat is, andere dingen? Dat is wel oké, maar, ja. Maar dit, niet van harte of zo? Niet extra of zo. Dus dan betekent het dat jouw werk is echt jouw werk? Kan je daar, of maak je wel een duidelijk verschil tussen privé en werk? Daar word ik soms toe gedwongen, zeg maar. Maar het is wel gewoon zo dat mijn werk is mijn leven. Mm-hmm. En daar dat komt niks tussen. Probeer ik met sommige dingen aan te passen. En, of dat lukt, is soms een tweede. Volgens mij hebben wij ongelooflijk veel besproken. Het allerlaatste wat ik, maar goed, dat is eigenlijk iets wat natuurlijk logisch is. Wat vind je dat Super Sister na 50 jaar weer zo in de belangstelling staat? Of jij ook nu? Het is niet alleen Super Sister, maar met Super Sister is het eigenlijk jouw hele leven, jouw hele... Het wordt meegetrokken, zeg maar. Ja. Maar voor mij gaat het wel echt om Super Sister. Want dat was de vraag die mensen van het Uur van de Wolf... Mm-hmm. Tenminste, dat was eigenlijk het voorstel wat ik gaf aan het Uur van de Wolf. Van zij wilde als die derde laag van iets speciaals, waar een beetje drama in zat. Misschien ook zou kunnen mislukken, bij wijze van spreken. En toen zei ik van, nou ja, ik ben heel benieuwd of ik die oude manier van muziek maken in de mindset van Super Sister,
of me dat zou lukken om daar bij wijze van spreken een hele cd mee vol te schrijven. Dat is gelukt. Dus het is mij echt, het ging mij echt om Super Sister. Gewoon de muziek vooral. Heb jij nou niet soms het gevoel dat wat je met Super Sister deed is wel de basis geweest, maar dat je sommige dingen pas nu eigenlijk begrijpt of kunt plaatsen? Of er een andere betekenis aan geeft? Dat je het vroeger alleen maar intuïtief hebt gedaan? Dat ik nu soms pas begrijp wat ik toen heb gedaan. Maar intuïtief toen? Ja, precies. Eigenlijk bedoel ik dat ook, hoor. Toen wist ik het eigenlijk allemaal veel beter. Het is nu allemaal een beetje vertroebeld door allemaal dingen die je weet. En vroeger was het veel spontaan. Was een helder panorama. Geen centje twijfel aan die kant moeten we uit, of dit gaan we doen, of dat gaan we doen. Maar je koos intuïtief en er waren teksten of stukjes muziek die zomaar uit je vingers kwamen of uit je hoofd kwam. Terwijl je daar nu misschien een hele andere betekenis aan zou geven of veel meer over na zou denken. Nou, dat was waar ik naar op zoek was. En ik ben ook echt als vroeger. Het is niet altijd dat muziek aan de piano komt of zo, weet je wel, op de fiets of wat dan ook. Ik heb geprobeerd met dezelfde naïviteit. Gewoon te gaan zitten van laat maar eens wat komen. En gewoon echt een beetje terugkruipen in wat ik zeg, de mindset. In jezelf. En naar de oude, de jonge ik. En toen rolden we inderdaad allemaal dingen uit van, oh ja. Maar is dat, je zegt dat kan op de fiets gebeuren, of is dat ook 's nachts dat je ineens wakker wordt en een deuntje in je hoofd hebt en denkt van, oh jee, dat moet ik nu opschrijven, anders ben ik het kwijt. Ja, letterlijk, ja. Oh, dat is leuk voor je vrouw dan. Licht aan, huppakee. Toch? Ja, of inzingen in de telefoon. Dan is helemaal leuk. Nee, ik herken dat, omdat vaak op bepaalde momenten, 's nachts of zo, ik inderdaad wakker word. Oh, dat moet ik echt opschrijven, anders dan blijf ik ermee in mijn hoofd zitten. En dan, dat herken je wel. Het is niet altijd gezegd dat je het de volgende ochtend helemaal begrijpt. Precies, of dat het nog gebruikt wordt, maar je moet het op dat moment kwijt. Een aantal dingen heb ik echt gebruikt. Heb je nog dromen? Dat weet ik niet. Je bedoelt letterlijke dromen. Ik weet nog wat ik gedroomd heb. Nee, ik bedoel niet. Ik bedoel niet van dat wil ik nog wel eens doen. Ja, heb je een bucketlist? Nou, die heb ik wel aardig. Ja, hè? Ja. Maar is dat... En je muziek? Geen stress, dingen van... dat moet ik echt nog doen voordat ik... maar het is eigenlijk na elk project... wat je gedaan hebt... Dat vult dan weer een leemte die er eerst was. Maar doordat het zich verplaatst... ontstaat daar dan weer een leemte. En dat weet je niet van tevoren wat dat precies is. Want het is vaak een reactie op wat je gedaan hebt. Als je, zoals angst, toch een vrij, niet sombere, maar toch licht serieuze plaat heb gemaakt. We merken nu dat de muziek die we nu met de Nits maken, gaat weer een heel andere kant uit. Dus dat is het meer. Het is meer een reactie op wat je gedaan hebt. Van ja, als ik dit gedaan heb, moet ik eigenlijk ook iets doen wat dat weer in balans brengt. Is het een moeten of is het gewoon een voelen van dat ga ik? Het is moeten bestaan. Nee. Maar dat is wat betreft werk. Maar überhaupt als mens zijn, heb je nog dingen die je, waarvan je zegt, ik wil één ding, ik wil nog naar Antarctica. Of ik wil nog. Of is er iets waarvan je denkt van. Of leef jij heel zorgeloos en denkt van nou, ik zie wel wat er komt. Of heb je echt niet alleen een bucketlist in muziek, maar in je leven verder? Ik heb geen specifieke dingen die ik nog zou willen of moeten doen voordat ik doodga of zo.
ik vind dat tegenwoordig ook makkelijker dan vroeger, omdat je wordt zo geïnformeerd door televisie, film, alles. Mm. Je maakt al zoveel mee, waar je vroeger echt moest voor gaan reizen of wat dan ook. Je bent al, vroeger dacht je van ik moet ooit nog een keer naar de piramides of zo, weet je wel. Ik wou vroeger archeoloog worden. Ach, en, ik ook. En dus, maar die, ik weet van die de hele romantiek, als ik die reis ga ondernemen naar een, ik kom daar en ik word alleen maar eigenlijk min of meer genaaid door toerisme en alles. Dat hoeft eigenlijk niet meer, weet je wel. Allemaal van dat soort dingen van... Ja, je hebt al de plaatjes ken je, je weet alleen niet hoe het daar ruikt. Nou, dat is niet altijd een reden om ergens naartoe te gaan. Dus ja, en ik heb veel mogen reizen met de Ieringen natuurlijk, waanzinnig veel. Weliswaar alleen Amerika, maar wel alle uithoeken van. En Europa met de Nits doorkruist. Is klaar? Nou, niet zozeer klaar, maar ik vind het altijd leuk om ergens naartoe te gaan. Ja. We gaan nu voor het eerst op vakantie naar Portugal. Daar ben ik nog nooit geweest. Dus, met de kinderen? Ja. Die gaan nog mee? Ja. Ja. Gelukkig. Ja. Top. Ja. Super. Ja. Kamperen? Dat net niet meer. Maar dat hebben we tot nog toe wel gedaan. Ja. Lieve Robert-Jan, mag ik wel zeggen. Ik had nooit verwacht dat ik, toen ik 16 was en Super Sister voor het eerst zag op een schoolfeestje ergens waar ik niet mocht zijn, dat ik hier 50 jaar later met jou zou zitten. Nee. En dit gesprek, ja, ik vind het heel erg leuk. Ik wil ontzettend bedanken. Ik zal proberen om daar iets moois van te maken. En ik kan niet anders zeggen dan dit is al een hele podcast op zich, weet je. Ik heb heel erg veel materiaal en mooi. We gaan er de leukste dingen uithalen. Ja. En dank je wel. Jij ook. Heel erg bedankt. Ja. Oké. Okay. Mooi gesprek, jongens. Hè? Mooi gesprek. Ja, toch? Ja. Zonde. Ja, hè? Mooi.